Oost-Friesland. RTV NOS. Wij willen alle vrouwen in de vruchtbare leeftijd oproepen om effectieve anticonceptie te gaan gebruiken. Wat bij ons gaat is dat de mensen niet hier het werk doen moeten. En de ervaring die we hier van mensen die bij belutsen binnen gewoon heel positief binnen. En hoe kan het dan zo wezen dat iets wat goed functioneert, dat je daarmee stoppen moet? En dat vinden wij natuurlijk een kwalijke zaak. En we vinden op zijn minst dat dan argumenten waarom bepaalde dingen doen, die moet gewoon eerst maar eens gewoon helder uitsprutsen worden. En zo ver komen we gewoon net, want het plan wordt gewoon net besprutsen. En dat vinden we tegenspietig. Ik woon in Anjem. Ik ga bevallen en het blijkt dat mijn kindje verkeerd ligt en de navelstreng ligt in de beklemming en ik kan niet in Dokkum bevallen. Dan moet ik naar Drachten of naar Leeuwarden. Wat gebeurt er dan met dat kindje en met mij? Ja, dat is een goede vraag. U zult het waarschijnlijk overleven en bij de kind is het nogal twijfelachtig. Als de navelstreng echt uitzakt, dan kan die zo in de knel raken dat het kind zuurstofgebrek krijgt en overlijdt in het ergste geval. Nou, je weet dat wij met z'n allen daar heel bord voor inzetten hebben. We weten ook de feitelijke situatie van dit moment. Dat is nog net helemaal het eind. Na je weekend binnen er nog moosjes in de Tweede Kamer dit je nog wil beginnen. En ik weet ook van de politiek en ook van de actiegroep dat zij dit ook net als een eindstation beschouwen, maar dat zij terugvechten blijven tot het eind om voor de Sionsberg om die betterzwart te behouden. En natuurlijk hopen we met z'n allen dat er positieve resultaten uitkomen, maar met z'n allen willen we toch het maximale doen om die betterzorg hier in Dokkum te behouden. Want we weten dat het goede kwalitatieve zorg is en we weten ook dat wanneer de afstanden sabot aannemen, dat we ervoor naar Leeuwarden of naar Drachten moeten, dat er gewoon onverantwoorde keuzes binnen.